coronavirus willen we natuurlijk wel een beetje blijven bewegen. Daarom heb ik voor jullie een aantal oefeningen om thuis te doen. Nummer 1, de squat. Je zet je voeten ongeveer op heupbreedte, schouderbreedte. En je gaat met je billen naar achter. Knieën blijven achter de tenen, die mogen er niet overheen. En je komt weer omhoog. Dus je duwt je heupen naar achteren en weer naar voren. Nummer 2, de lunge. De uitvalspas naar voren. Je zet je rechtervoet naar voren en je duwt je achterste knie naar beneden. Deze raakt de grond niet. En je wil eigenlijk 90 graden in je voorste knie en 90 graden in je achterste knie. Dan duw je weer naar achter en wissel van been en weer terug. Derde oefening, de wall sit, oftewel de muur sit. Je kiest een vlakke muur uit. Dan ga je tegenaan zitten met je rug. Zorg dat je rechtop zit. En je voeten staan recht onder de knieën. En deze ook in een rechte lijn met je heup. Dus hier zit je in 90 graden. Probeer dit zo lang mogelijk vol te houden. Je kunt ook altijd weer omhoog en weer naar beneden. Oefening nummer 4 is voor de armen. Je kunt een bankje uitzoeken, de leuning bijvoorbeeld van de bank of een laag tafeltje. Je zet je vingers naar voren, gaat op de rand van het bankje staan en je zakt door de armen heen en duwt jezelf weer omhoog. Probeer echt vanuit de armen naar beneden te gaan en laat je lichaam meebewegen. Hoe verder je je voeten ervan afzet, hoe zwaarder het wordt. Oefening nummer 5, de push-up. Deze kun je tegen de muur aan doen. Je zet je handen wat uit elkaar, vingers naar boven en je laat jezelf zakken tot aan de muur. Je duwt jezelf weer af. Als je het zwaarder wil maken, kun je dus steeds iets lager. En je kunt hem ook uiteindelijk op de grond doen. Oefening nummer 6 voor de schouders. Ik heb gewicht van 2 kilo. Je kunt bijvoorbeeld een flesje met water vullen of een zak met aardappelen. Je houdt ze langs je lichaam, beweegt hem opzij en ook naar de voorkant. Hij hoeft niet hoger dan je schouders. Je gaat weer naar beneden en naar voren. Heb je nou geen gewichtjes of iets anders in huis, dan kun je ook een andere oefening doen. Dat betekent dat je je handen opzij houdt en dan ga je rondjes draaien. Als je dit lang probeert vol te houden, dan wordt het vanzelf behoorlijk zwaar. En dan als laatste nog een paar oefeningen voor de core stability. Je kunt op een handdoekje gaan liggen of een vloerkleed als je dat bijvoorbeeld hebt. Je zet je voeten op de grond. Bovenlichaam op de mat en je komt met je heupen omhoog. Probeer dit zo lang mogelijk vast te houden. Gaat dit nou heel makkelijk, kun je ook proberen om eentje van de grond te tillen en weer neer te zetten. Als je dat doet, zorg ervoor dat je je teen altijd naar je toe trekt. De volgende oefening, ook hier ga je weer liggen. Je steekt je benen lucht in en je armen ook. Je gaat ze diagonaal als het ware laten vallen, maar ze mogen niet op de grond komen. Beweeg je ze weer terug en de andere. En weer naar beneden en weer omhoog. Gaan we naar de volgende oefening. Je begint op handen en knieën. Zorg dat je handen onder je schouders staan en je knieën onder de heupen. Je rug houd je de hele tijd recht en je gaat proberen om diagonaal uit te strekken. Dus je rechterarm en je linkerbeen. Je zet hem weer terug. En je wisselt om linkerarm en rechterbeen. Dan gaan we naar de laatste oefening. Dat is een plankje. Je steunt op je onderarmen, ellebogen onder de schouders. Zet je voeten bij elkaar en je tilt je lichaam eigenlijk omhoog. Trek weer bij je navel in en zorg dat je rug de hele tijd recht blijft. En let op de ademhaling, dus probeer wel door te blijven ademen. Goed, dit waren de oefeningen voor thuis. Ik wens jullie veel succes en ik hoop dat we allemaal lekker fit kunnen blijven.